we também nós na IBB Instituto Buena Vista, aqui na Groot Kwartier, tem curado Clínica Capriles. Outro semana, dia 5, nós também temos uma exposição, tem breukers, nós temos tetel e nós temos tour e hobby na obra nós também exponen. Outro semana, me quero meter lá tem e tetel explica, Kiko is zo de. Wat gaat er gebeuren? Vertel me. Nou, het is volgende week en vandaag beginnen we met de blikworkshop met de studenten. Dus het moet ook allemaal nog een beetje ontwikkeld worden wat de volgende week wat er te zien is. Ja. Maar wat is het? Gewoon een expositie van al die studenten hier? Nou, ik ben al wel een beetje op weg hè, met dat blik. Daar gaan we ook met de studenten mee aan de slag. Dus we beginnen vandaag met knippen en solderen en vouwen en dingen maken. En daar, dat gaan we laten zien. Tim, jij bent een resident artist hier, toch? Ja. Vanuit Nederland. Dus jij zit nog, geeft les in Nederland? Of? Ja, ik geef les op de Koninklijke Academie, ook al meer dan 10 jaar, op een van de voortrajecten. Maar hoofdzakelijk ben ik kunstenaar. Kunstenaar. Ja, en meestal werk ik met klei. Met klei, oké, dat wil ik vragen. Wat is jouw specialiteit? Ja. Met klei werken? Klei, inderdaad, ja. En groot. Groot, ja? Ja, zo 1,5 ton aan klei, aan kilo's. 4 meter hoog. Super zwaar. Dat is leuk om te zien, ja, dat is zwaar. En nu dan heel klein, hè? Ja, deze kleine... Ja. Welke is moeilijker? Die grote artwork of kleine? Ja, goede vraag. Kijk, waar ik naar op zoek ben natuurlijk als kunstenaar. Ik ben fijn dat je naar die materialen vraagt, want daar doe ik heel veel mee. En het werken met die materialen en met die technieken, daarvoor moet je je inzetten. Hè? En je moet ook gaan begrijpen en je moet omgang daarmee krijgen. En dat probeer ik op te laten stuwen tegen een soort van inhoudelijk verhaal. Een soort van dingen die er gebeuren. Bijvoorbeeld dat ik het over Julian Coco een beetje wil hebben ook. Die 2 dingen die probeer ik samen een soort bouwwerk van te maken. Ja. Dus het is niet alleen een artwork, maar het is ook het verhaal erachteraan. Ja, precies. Dus het is wat dat betreft niet zo van welk materiaal is het moeilijkst. Maar voor mij ligt de grootste uitdaging erin om dat materiaal en die techniek, om dat samen te brengen met verhaal. Deze zijn blikken. Jullie werken met blikken, ja. Met las en blik en zo. Is het voor het eerst dat je met blik hier werkt? Ja, dat is voor het eerst, ja. En dat komt echt op Curaçao. Dat is een challenge. En dat vind ik fantastisch, ja. Ik ben wel echt een beetje verliefd geworden op dat blik. Ja. Wat kunnen we verwachten over het blik? Ik zie zelfs die monument. Ja. Hebben jullie gemaakt? Ja, die heb ik ook gemaakt. Wat meer kunnen we verwachten? Nou, vertel ik ook aan de studenten. Hè? Als je iets wil leren, begint meestal met nadoen. Dus ik heb monument nagemaakt. Ja. Ik heb ook lesjes gezien. Ja? Echt klein. Ja. Wimpertjes. Echt wimpertjes. Ja, bij Hofi Cascora werkt zo'n mevrouw die heeft hele mooie wimpers. Dus die heb ik voor haar gemaakt. En over deze materiaal, die blikken, ja. Wat zal die grootste artwork zijn? Ja, schaal speelt een hele belangrijke rol in mijn werk. En vaak heeft dat iets te maken met humor ook bij mij. Want het gaat over groot-klein. En dan, oh, deze is veel te groot. Oh, deze is veel te klein. En dan voelt het een beetje gek. Bijvoorbeeld hier, dat poppetje, zie je dat? Dat onder die stoplichten doorloopt. Die is eigenlijk een beetje te groot. En dat vind ik fijn. Want daardoor is er iets aan de hand. Ga je er naar kijken, wordt het een verhaal. Ja. Maar wat ik van Tim heb gezien... Zeg maar, nos papierden en papiermenten. Dat is zijn best. Ik was van Tim, hij heeft lol in zijn werk. Dus ik zie hem echt gewoon spelen. Met de waket aan honger, ik was aan. En toen is hij met een hoop importante dat ik breng over wat emotioneel. Pas hoop ik ja, emotioneel dat ding in workshop. Maar dan de stress, dan de freak out. Pas ik was van dan wat honger, dat trabalho. Pas sombra dan ke hale portfolio, dan ke pa estudia, dan ke quando tempo bem mané. Sim, pero wak pineapple, anto wak ma kopje e monumento, anto wak e plagatox.
Que men eta mira, ora mi wax o trabalho, me mira corso, assina fuerte, antota algo que me dá angela para tour artista que vem corso por experiência, maneira ela experiência. Para sombra sua observação anda com assina diferente for de lo que man costumra de mira, então eta com roupa duche para com sinta aqui na ando papo com ele, entende? Om gewoon te horen hoe je praat over Curaçao en wat je meemaakt. En com esse ta exponer su mes dentro do trabalho, dentro da obra não. Com esta vira que men é com parte de dia, não tem persona, tem artista, tem. Mas kunst is niet strak, hè? Bij jou kunst is niet strak. Kunst is geen stress. Nou, ik heb wel stress hoor. Soms wel, hè? Maar ook naar die studenten toe vind ik het belangrijk dat we een fijne tijd hebben samen. Want weet je, wat er straks gaat gebeuren, of je beroemd wordt of niet, of rijk of niet, dat weet je allemaal niet. Dus zorg er maar voor dat je in ieder geval een goede tijd hebt als je bezig bent. Vind ik heel belangrijk. Je moet plezier, alles wat je doet moet je plezier in hebben. Of ben ik verkeerd? Het zou fijn zijn, maar misschien niet niet altijd. Nou ja, kijk, weet je, met plezier, ja, zou ik zeggen. Maar er zijn verschillende plezier, snap je? Ik bedoel, daar heb ik bijvoorbeeld het prikkeldraad gemaakt van de hekken van de olieraffinaderij. En dat is natuurlijk eigenlijk geen plezier, maar in die vorm, in dat maken, en van, oh ja, weet je hoe ik dat kan doen technisch? Om een buisje heen wikkelen en dan ziet het eruit als zo'n prikkeldraad. Daar zit dan weer wel plezier in. Dus het is niet alleen maar lachen en zo, ja. maar ik vind het wel heel belangrijk dat het ergens erin zit. Ja. Teto, contame algo más de exposición que nós também tem outro semana. A exposição que também tem outro semana, tá? Onde coisa que me dá mais leuk de interescolar, é promete então stelling die aan escolar aqui, que menta a exposição caminha é o benanco a começar aqui e naturalmente sonanco a hasina de 2 ou de 3 anos, também lá mostra toda coisa na trari para de 4 de setembro hora nós começar. Não tem por exemplo é workshop de tem workshop de Elvis que estão alunos de nós que tem agora aqui te ajuda, ela dá workshop de várias coisas de schilderen. Ami kuno heli ku tami tung alumna aduna ami kuno heli tur dos alumna nós aduna workshop de game design kuna nota de marketing algo digital que men tour a cena que men ainda bobini já eu sou trouxe mango dios que ando bem hunga eu vega não kuna inventar também que men me ta espera de mira público e mira não participar para sonar atrás assina duro e coisa tá assina interessante assina diferente logo não quer na outra quarteto começa a reunir não na outra wega tocando de política, tem wega para tour edad. Que men interessante. Sim. Hopi interessante. Seguro. Então, maneira sempre porta tá abre fora imitar setor nós começar à noite. Sim, à noite para somos teco, não é bom. Bota que é 2 horas e meia, 2 horas aí. Tá suficiente que ainda tem que hasta o que eu vega na of participar no vega na que nos portal não tem que lage abrir para dia mais. Naturalmente nós abrimos nós será para o Páscoa e nós espera de por ter algum coisa visível ora aí a volta também, mas naturalmente depois do dia 5, de dia 6 para 6 horas da tarde nós tem. Bastante. Como está ainda na show, não sei nada buta buta suficiente e valor e atenção na lo que e artista que não passou é muito importante aluno, pero não artista, né artista com não tá. Me dá hobby interessante com outro ecos portando Kosovo. So, se por exemplo, vamos mirar semana passada é a abertura de Tirso Marta, nosso diretor e co-founder de IBB, su opening na Museu de Kosovo. Yen. Awa cai, tu renda assim, tá com paraplu, new and no by casa, pero outra hora, vou ter evento no portar 10, 12, 5 anos tá show up. Pero lo que é importante para compreender com minhas coisas que você para o favorito artista toca na rádio. Porta, entra ni toca na rádio, tá YouTube ou a sua música, então ba vira assim na contento dele toca na rádio. E hoje na aqui também que esse não também que é para gente bini, mira aqui na trapa se tudo não também ânimo passo
Vale, as que você que me encobre na um dia tá querer que não tem motivo para não vir cortar você e eu não tá vai suportar. Caminho não tá sina, pero se não tá hope, não tem vários da Holanda. Tem vários capazes de IBB que tá na Holanda. Mais de 100 estudantes com agrado de nos 16 anos de existência, mais de 50 que tu vai tá estudando agora aqui, que men nós tem jovem ready para vir cortar, vir entrar no mundo de cultura, de arte, criatividade, mídia, tudo coisa, pero se não tem suporte, nada pensa que o suporte não é necessário, que men se ainda não vem, Mensen sosteneren. Seguro. En Tim, dit is je eerste keer op Curaçao? Ja. Ja? En hoe bevalt je Curaçao? Wat ik een van de bijzonderste dingen vond, was bij meneer De Palm op bezoek. 99 jaar, want we hadden het natuurlijk al over de studenten hier. Dat is de jongste generatie makers. Maar meneer De Palm is natuurlijk de oudste generatie makers die nog leeft. Ja. En dat vond ik heel bijzonder. En ook waar we het over hadden, over dat het leuk is, hè, dat je daar plezier in ziet. Dat zag ik bij hem ook. Ook als mens, hè, hij was veel grapjes aan het maken, dat kon ik wel waarderen. Maar ook in zijn werk zag ik het ook. Want hij werkt dus ook met blik, hè. Ja. En als hij bijvoorbeeld een boot maakt, alles wat in het echt bij een boot kan bewegen, kan bij hem ook bewegen. En dat vond ik zo mooi om te zien. Dus heb je zo'n bootje en er zit dan zo'n deurtje, zo groot als de nagel van je pink. Die kan echt open. Er zitten 2 mini scharniertjes op. En dan heeft hij ook nog een tochtstripje gemaakt, zodat die deur echt dicht valt als hij dicht gaat. Echt detail, hè? Echt detail, echt heel veel plezier in maken. En ook dacht ik levensplezier te zien. Vond ik heel mooi. Heel bijzonder om daar op audiëntie te mogen gaan. Hoeveel artstukken, deze stukken van een blikje, metaal, zullen we zien volgende week? Ja, ongeveer. Ik werk een beetje met collage-stijl. Hè? Dus ik begin dingen te maken en ik weet nog niet precies waar ze terechtkomen. En dan denk ik in één keer van, oh weet je, dit moet op die stoel komen. En is het dan 1 of 2 stukken, weet je. Dus dat zullen we pas op het einde weten. Ja, wat er allemaal bij elkaar komt. Nu zijn jullie toch begonnen met een... Vandaag gaan we echt beginnen met solderen. Met solderen? Ja. Gisteren hebben we opgewarmd met papier. Oké. Interessante, amici, ed è vero un cos hopi interessante fare le parti di bleki, che nota waka sina tanto che nota e persone nan echt dedica, wasa meneer Palm, que echt traha ku blekeiro, meneer tema nan echt e blekeiro nan. Que lota hopi interessante para nós aqui, mas lota interessante para nós waka outro simang, que conosco também hanya di hopi nan. Mita querer lá nos turbini, bem sostener não, é muito importante para nós sostener nós sobre não. Aqui no Instituto Buena Vista tem parte que tá sigue estudar, tem mais que também sigue e porta sempre tá abrir aqui não para gente que visitar, por bem wak, por bem tomar informação e docente não tem ora mestre de não também para não também dar informação, para so arte e criatividade. En Curaçao zit vol met creativiteit, hè? Dus we moeten echt gebruik van maken. Dat probeer ik, door met het blik aan de slag te gaan. Oké, Tim, dank je. Jullie ook bedankt. Titel, dank je. E dank je dat nos na casa para seguir outro programa e me daquele nós também tem outro semana dia 5 aqui na Instituto Buena Vista para nós me também me tá hope interessado para Kiko nos pode ganhar não somente de bleki na pero me que Kiko e hope na aqui na a produzir. Dank je e até o próximo programa. Dank je. Dank je, Bini.